Op 11 januari 1963 begon voor het Nederlandse leger een nieuw tijdperk. Die dag deed de gemechaniseerde infanterie officieel haar intrede in de Koninklijke Landmacht bij de opening van het nieuwe pantserinfanterie-rijopleidingscentrum, kortweg Pierok genoemd. Vele binnen- en buitenlandse gasten zagen hoe staatssecretaris Kalmeijer met de onthulling van de naam het kamp in gebruik stelde. Hierna konden de genodigden het Pierok bezichtigen, een voormalig kamp van de Royal Air Force bij Eindhoven dat voor zijn nieuwe bestemming is ingericht. In de manschappenkantine luisterden generaals, kamerleden, militaire attachés en hoge burgerambtenaren naar enkele toespraken. En door deze mechanisatie zal de infanterie geheel van karakter veranderen en zal het karakter krijgen van moderne dragonders. Hierna werden de nieuwe voertuigen getoond, bekeken, besproken en voorgereden. De nieuwe serie voertuigen is van Franse makelij en alle van eenzelfde AMX-stam. Deze 13-tons tank wordt de nieuwe speurhond voor de cavalerie. Hij vervangt de verouderde populaire Amerikaanse Chaffee tank. Ook deze lichtere tank heeft alle kwaliteiten van een goed verkenner. Een laag profiel, hoge snelheid en een goed kanon. Het gepantserde personeelsvoertuig biedt plaats aan een groep infanteristen die snel en beveiligd naar de plaats van het gevecht worden gereden. De moderne tactiek vereist deze grote beweeglijkheid. In een ommezien kunnen de mannen uit het voertuig springen, in stelling komen en door de later terugkerende carrier al rijdend weer worden opgepikt. Zo reden in vroeger eeuwen de dragonders te paard het slagveld op, stegen af om te voet te strijden en zich te paard weer snel te verplaatsen naar andere bedreigde punten. De tanks openden het défilé van alle tot dan toe afgeleverde AMX-voertuigen, waarvan ons leger 5 typen gaat gebruiken. Na afloop klom de inspecteur der infanterie, op deze dag gastheer, zelf in de bestuurderscabine om persoonlijk de hoogste gast, de staatssecretaris, over het nieuw aangelegde oefencircuit rond te rijden. Van de gladde betonbanen naar bestaande oefenterreinen voor tanks was een koude douche. Ook hier moest dringend iets aan gebeuren. Het Cultuurtechnisch Bureau van het ministerie van Defensie heeft in samenwerking met de Nederlandse Heidemaatschappij het herstel van enige grote tankterreinen op de Veluwe met kracht ter hand genomen. Die ploegen hebben de waterkerende lagen van de heidevelden gebroken en de waterhuishouding geregeld. Bulldozers dempten de poelen, dozenden de grootste bulten vlak en egaliseerden vele tientallen kilometers aan wegen in deze samen 1000 hectare grote velden.
Hiermee kregen de Elspeetse hei en de Paalberg bij Ermelo een nieuw aanzicht. Waar de heide was weggereden is geploegd, geëcht, ingezaaid en afgerasterd om de natuur zijn kans te geven tot herstel. De tanks blijven nu zoveel mogelijk binnen de aangelegde wegen en buiten de omheinde